Ja, dit is een kamer met 2 ramen, die kijkt uit op de straatkant. En de kamer heeft een eigen badkamertje. En men kan hier een zithoek en een slaaphoek maken. En als je het leuk vindt om op straat uit te kijken en te kijken wat daar de hele dag beweegt, dan zou ik zeggen, zet lekker een stoel voor het raam. Is leuk hier. Nou, we staan hier in de oude burgemeesterkamer. En hier wordt ook een gezellige woonruimte gemaakt. Waar men even kan zitten als je even rustig wil zitten. Of als je bezoek hebt. Of gewoon als je lekker muziek wil luisteren. Nou, we hebben bijna geen management. Ik ben leidinggevende hier en zal ook meewerken. Waardoor het geld binnenshuis blijft, om het zo maar netjes te zeggen. En volledig besteed kan worden aan de bewoners.